zijn stictomie. Dat betekent dat het paard naast zijn mens moet blijven en dat hij eigenlijk doet wat zij doet. Voor 1 punt is het voldoende om te laten zien dat je paard bij je blijft in stap en draf. Voor 2 punten laat je stap, draf en stilstaan zien en spring je samen over een hindernis. Je mag je paard ook zelf over de hindernis laten springen als je er zelf niet over kunt, maar ik denk dat dat wel moet lukken. Voor 3 punten komen daar nog achterwaarts en galop bij. De tweede oefening is de grote blauwe bal. Deze kan voor veel paarden een beetje eng zijn. Gelukkig hebben de challenge deelnemers thuis al geoefend met een bal of andere enge dingen. De bal geldt als grote test voor het vertrouwen. Daarom ongeveer 3 oefeningen in oplopende moeilijkheidsgraad. Voor 1 punt laat je het paard de bal aanraken of duwen. Dit mag dus met zijn neus of met zijn been. Voor 2 punten laat je zien dat je de bal om je paard heen kunt rollen zonder dat je paard nerveus wordt. Of mijn muziek is weg. Of leg de bal op zijn rug. De derde oefening. Stuur je paard om een pion heen vanaf het markeerpunt. Dat kan zijn vanaf 4 meter of vanaf 8 meter. Voor 1 punt, jij blijft op 4 meter afstand staan en je stuurt je paard met een jojo om de pion. Dat betekent hij gaat achteruit van je weg, je stuurt hem om de pion en hij komt vooruit weer naar je toe. Voor 2 punten blijf jij op 4 meter afstand staan, je stuurt je paard vooruit om de pion en hij komt